Raff, raff. Dat was half stap. Kom zitten, ja. Kom zitten. Bed. Niet te nerveus nog? Het valt wel redelijk goed mee, ja. We kunnen ook kijken. Jantjes in de bek, hoor! Jantjes in de bek, hoor! Kom maar! Iedereen kostje! Rond die shit maar op, wat niet dat je het brood spreekt! Het is onder grond, steek boven zijn brand! 6 is er voorkomt, we beroven de klas! Hey yo, Q is op de maai! En ik kom voor! Automatisch vertrekt de flow, we verloren linker sharp met echt een lekker wat is leven zo met zo! We hebben dit dan in erin om een stempel uit de loop! Samurai! Q en die uitstraling dan het douche komt! De meeste van de zes bagage allemaal uit je moeder maken tekst in de steen! Let dan bij de voederbos, want op als je zo dans is de raars in een Google Call! Yo! Welkom, het is aangenaam. Zie hoe het gebeurt, dan gaan we coole sneakers aangedaan. Dat de lange naam, kom ik ermee aandraag. Op de spray van hele shit, ik krijg er ballen aanvraag. Op de renegade! Kom, zit de bal, dat die tempel. En ik doe de woorden in de steen voor de stempel. Zet te placeren, en hij weet er nog weer. Zijn contract zal er weer worden bereid, want ik zie. Tweede check, op in doen ze dit, door de mic omkrijgen. Zonder beter doos in van wie dat ik wil zeggen. Represent Fatman, brede zijn de skills, want de grap is de ziekste groep voor iedereen. West Slams voor je vetter, West on in, West Slams redder. Ja, ja. De rafraffers. Ja, de rafraffers. We lopen commerciële video's, is zo niet vernield. We zijn ondergrond, ligt in de zon is van stil. Dus fuck met de viewers, met de vraag. Hou je het real? We worden nog vrolijk dan de Sumeriërs bol en de biel. We draaien ons af uit, coaches zijn over het. Verleiden we weer rest, we verleiden op die net. Spitje de kwil, we waren bros, lekker binnen. Ons door over een paar jaar, we record van kennis. Daarom en dan wie je kunt je verzekeren. Maar ik kan niet horen, wat ze mogen verbeteren. En niet dat maar als de rest eruit te vernederen. Ze kunnen automatisch, want ze kunnen er niet verdedigen. Wie trekt de zakken, maar nog ben je niet beneden. Snap je? Die afvrouwen zijn de skills aanwezig. En ik geef de mij de deuren voor de rest zo overheen. Slechts beneden, ik ken de goede jaren 90. West-Vlaams voor je vetter. West-Face on in, West-Vlaamse rappers. Met punten, vlakken, promotional de lekker. Hier komt de man en dan klinkt het best de vetter. Vetter, stoort, dan wat knalt door je bos. Ja, echt, klinkt wat rust voor het los. Vele rappers in de scene, maar ik rapper zo los. Zet de rammers in de bed en publiek behitten. Bam! Als je hoeven aan de klot. De rappers op tournee, we roepen naar je bal. En de vrouwen tot de rond, en ik zet je passie op. Werken we de klaar rond, vergeten we de dag. We storen je de mond, direct proberen wat we gaan. Dus best doe je mullen, anders spreken we je dag. Het is beneden, denk ik slaan, als een koning moet je wagen. Rafframmers tot de pot, zo die oldschool dat we gaan. Een injection, correction, bepaal in de selection. Podcast blik, de lid tot is reflectie, voor alle vuur versloord. De kunnen halen trash, dus de bier van de mens. Allemaal leren kan het crash, van wie ziek ik van de zij, wie nou zit. Wat is prima naar de hier half in. 5 maart, 6 van de nacht tot de avond, is de waar gekomen. Draken met mijn cruise zo. We band dus met je, wat zeg je in de rond. Erin de herin, kom de tanden in mijn mond. Mijn tekst die verzorgd, lijkt van hoe je valt. En ik doe wat kom, maar hoe is dat bovenmaat. En wie is het kanaal van, terwijl we het dubbels. Of een bier uit de shit, die jou komen like kruppels. Recht in je vaart, dat je plek doet niet bloed. Want het is zo zot dat de rap nog zo doet. Zo breng ik de jas kapot ben, weer in de dik. 1997 shit, we zullen het shit dat is stuk. Weer energie als, dan kan domme splits muziek. Zie de schrift, lekker freak uit de piek. Wat is dat rustig? Laten we zitten leren, die is echt de kop. Want je meerdere keer dan plof. Lekker kusje vol. Six Nation Music, zo leer ik zo plek je neer. Ik kijk in zijn speel, dat ze vervelend dokken neer. Die voelt er in zich aangesproken. Zijn ze overal
Staan we wordt alarm, nu verdogen. Focus, focus. Iedereen ligt dood is dat dood is. Voel je vanaf de eerste lid, ligt dat dood is dat dood is. Focus, yo. Niet verpakken, ik hoor een kast. Als dit ook is zo. Backmark connectie. Raf. West Coast hip-hop perfectie. Backmark is back, niet loopt ervoor. Dat met zware braak aan door de shit voor je noord. Kan je eens een eerste op, Backmark, verhaal en allemaal eerste show. In de nieuwe shit, voor de speakers te bloos. Iedereen met jou op bed komt, We zingen niet los. nou we kom me niet. Voel me ik uit de kop, kom voor de bom, voor de storm en daarom. Doen we niet stom, we nooit een lot op, we droppen die bom. We hoeven niet op als ik erop. Hij doet de proef op de zand, de schouw komt. Je moet niet braak, Wat is wat die? Gooi je daar. Dit is een vet, het dorp, Bring de sfeer. Sfeer van weleer, heen en weer, keer af keer. Op en neer, wat ze meer, wat ze